Hallo, het is tijd voor de uitslag van de winactie. Ik weet wie hem heeft gewonnen, jullie nog niet. En de winnaar heeft 1 pakje Pokémon kaarten gewonnen. En ik weet niet of ik het hieruit ga kiezen of dat ik hem online bestel en direct naar je toe ga laten sturen. Maar voordat ik de winnaar bekend maak, zeg ik ook nog even, kijk ook naar deze video, hè. Want deze video ga ik ook vandaag online zetten. Of die is denk ik al online als jullie dit zien. En daar ga ik dit openmaken. De Charizard Evolutions Elite Trainer Box. Ik heb al een Blastoise Elite Trainer Box opengemaakt en laten zien wat erin zit. Ik ga deze ook laten zien wat hierin zit. Plus ik maak alle pakjes en zo open die erbij zitten. Dus wil je weten wat dit allemaal is en hoe het eruit ziet, kijk dan naar die video. Maar het is nu tijd om jullie te laten weten wie gewonnen heeft. De winactie van afgelopen donderdag, geloof ik. Nou, de winnaar is Tijn Kuipers. Gefeliciteerd Tijn, je naam is als het goed is nu ook hier zo. Daar, kijk, tussen mijn vingers in beeld. Jij hebt gewonnen. Je hebt een e-mail opgestuurd, je hebt het getal ingevuld. Dus het is allemaal in orde. Vergeet niet ook nog even toestemming aan je ouders te vragen of een van je ouders, maakt me niet uit. Ik ga jou een e-mail sturen waarin staat dat jij gewonnen hebt en wat ik van jou nodig heb om jou het pakje te kunnen sturen. Dus gefeliciteerd. Dit is niet de laatste winactie die ik ga doen natuurlijk. Een Pokémon pakje versturen is voor mij heel erg makkelijk. Dus ik ga meer van dit soort winacties doen. Ik moet nog even kijken hoe ik ze ga doen. Ik doe het elke keer een beetje anders. En dan binnenkort gewoon weer een nieuwe winactie met Pokémon pakjes. Hier kunnen jullie natuurlijk op mij abonneren als jullie op de hoogte willen houden wanneer ik weer een nieuwe winactie heb. Daar is mijn vrouw. Hier zijn ook nog 2 video's. En daar beneden ergens schijnt een belletje te zijn waar je op kan drukken als je al abonnee bent. En dan krijg je ook nog zelfs een berichtje als ik een nieuwe video online heb gezet. Tot de volgende video.